Hallo thuis. Ik ga jullie vandaag een sprookje vertellen. En het sprookje heet De Kikkerkoning. Luister maar. Lang geleden leefde er een prinses. Ze woonde in een groot paleis. Daarachter was een prachtige tuin die doorliep tot aan het bos. En wat de prinses het allerliefste deed, was in de tuin spelen met een bal. En het was geen gewone bal, maar een prinsessenbal, gemaakt van goud. En de prinses gooide de bal zo hoog op als ze kon en ving hem dan daarna weer op. Dat kon ze echt supergoed. En ze deed het erg vaak. Maar op een dag ging het mis. De prinses speelde achter in de tuin vlakbij de koninklijke vijver. Ze gooide de bal zo hoog ze kon en met een plons viel de bal in de vijver. De bal was van goud en bleef daarom niet drijven. Hij verdween meteen onder water. De prinses begon te schreeuwen. Mijn bal, mijn mooie bal is weg. Nee. Plotseling hoorde ze een stem. Wat is er toch, lieve prinses? Waarom huil je zo? De prinses keek op en zag dat er midden in de vijver een dikke kikker op een lelieblad zat. Verbaasd keek ze ernaar. Had de kikker net gepraat? En ja hoor, hij vroeg het nog een keer. Waarom huil je zo, lieve prinses? De prinses veegde haar tranen weg en antwoordde: Ik huil omdat mijn bal in het water is gevallen. Nu ben ik hem voor altijd kwijt. En hij was zo mooi. Ik weet wel raad, zei de kikker. Wat krijg ik van jou als ik jouw bal weer uit het water haal? Wat je maar wilt, zei de prinses. Al mijn kleren, mijn speelgoed en als je wilt ook mijn gouden kroon. De kikker antwoordde, al die mooie spullen hoef ik niet. Ik wil jouw vriend zijn. Ik wil naast je aan tafel zitten en van je gouden bordje eten en uit je gouden bekertje drinken. En 's avonds wil ik naast jou in jouw bedje slapen. Als je dat belooft, zal ik de gouden bal voor jou uit de vijver halen. De prinses moest er niet aan denken. Die vieze, glibberige kikker, bij haar aan tafel of bij haar in bed. Maar ja, ze wilde wel haar bal terug. Dus ze beloofde de kikker dat ze hem zou geven wat hij vroeg. Zodra de prinses haar belofte had gedaan, dook de kikker het water in. Even later kwam hij weer boven met de gouden bal in zijn bek en hij liet hem in het gras vallen. Dolgelukkig raapte de prinses hem op, draaide zich om en rende met de bal in haar hand terug naar het paleis. Wacht op mij, riep de kikker. Ik ben niet zo vlug. Maar de prinses was al helemaal vergeten wat ze had beloofd en was weg. Toen de prinses 's avonds met de koning en de koningin zat te eten, werd er plotseling op de deur geklopt. En een stem riep, Prinses, lieve prinses, doe toch eens open. De koning keek verbaasd naar zijn dochter en zei haar de deur open te doen. Een beetje bang liep de prinses naar de deur en ze deed hem op een kiertje. Daar zat de kikker. Ben je vergeten wat je me hebt beloofd, prinses? Met een klap gooide de prinses de deur weer dicht en ging aan tafel zitten. De koning keek haar verwonderd aan. Wie was dat? Je ziet zo bleek. Staat er soms een reus voor de deur die je wil ontvoeren? Nee, nee, geen reus, zei de prinses. Het is maar een kikker. Een kikker? Vroeg de koning. Wat moet die nou hier? De prinses zuchtte en vertelde wat er die middag was gebeurd en wat ze de kikker had beloofd. Aha, zei de koning. Zo. Ik vind dat jij die kikker dan maar binnen moet laten. Want beloofd is beloofd en dat geldt voor een prinses nog meer dan voor ieder ander. De prinses ging de kikker binnenlaten. En toen ze terugliep naar de tafel, volgde de kikker haar naar haar plaats. Plits, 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 plets, met zijn glibberige kikkervoeten over de glanzende houten vloer. Til me op, prinses,
anders kan ik er niet bij. De prinses aarzelde, maar de koning keek zo streng naar haar dat ze wel moest. Met haar servet tilde ze het glibberige beestje voorzichtig op tafel. Zet je gouden bordje wat dichterbij, prinses, zodat we er samen van kunnen eten. De prinses deed wat de kikker zei en voerde hem daarna met haar lepel. Zelf kreeg ze geen hap meer door haar keel. Na het eten wilde de prinses meteen naar bed. Ze liep naar de deur en deed alsof ze de kikker vergeten was. Maar nu werd haar vader, de koning, echt een beetje boos. Je mag iemand die jou geholpen heeft niet zomaar in de steek laten. Je hebt hem beloofd dat hij bij jou in je bed mag slapen. Dus nou doe je dat ook. Met tegenzin hield de prinses de deur voor de kikker open en zo volgde de kikker haar plits, plets, plits, plets de marmeren trap op naar haar slaapkamer. De prinses deed haar nachtjapon aan, kroop onder de donzen dekens en deed alsof ze sliep. Maar de kikker trapte daar niet in. Prinses, lieve prinses, laat me je nou niet zitten op die koude vloer. Je hebt beloofd dat ik bij jou in je warme bedje mag slapen tussen de satijnen lakens. De prinses kneep haar ogen.